Dan heb ik hem nu aanstaan, dus dan mag je dat niet doen. Nou, ik ben Floor en ik wil me uitgebreid laten werken en mijn punten kwijt. Okay, this is Floor and she wants to get rid of the outgrowth. She wants to stay in the pink colors. And she wants a thermal cut because her ends are totally dry. So first I'm going to start with the outgrowth. And you see what's happened. Hello friends on YouTube, gonna do Floor's hair. I met her half year ago on a school where she was, and she was wonderful. I gave her a class for more than 1.5 hours or something like that, maybe 2 hours, and it just was talking about life, what to expect, how to live, what do you get from life. And since then we are more than friends, we are online following each other, and this is the first time she models for me, and she can also sing very well. But yeah, she can sing very nice. But first get rid of the outgrowth. Ik denk dat die zo. Ja, nou, gisteren toen wij in de trein zaten, was zus alvast begonnen met mijn haar. Mensen keken ons echt wel van, wat is zij nou? Her hair nuts a lot, and she talks a lot. She loves talking. Shut up. Shut up. Start of course putting on protection. And I think I'm going to brush her hair with a tangler teaser, otherwise it hurts too much. Heb je zelf ook een tangler teaser? Nee. Dat is wel echt een borstel voor jou. Is dat met van die verschillende dingen? Verschillende hoogtes. Ja, dat moet toen liggen. Zo, dit moest het fijn, ik moet het in mijn huis hebben. Als je dit met een kam moet doen, dan word je niet blij. Dat heb ik ook niet. Als je dit met een kam moet doen, dan ben je nogal lang bezig, denk ik. Ik denk het ook. Ach, kun je zo'n borstel halen? Ik vind het echt fijn. Ja, bij de tip. Zo. Juist. Bij de kruidvat, een trekpleister, die hebben ze vaak in de aanbieding. En hoe heet zo'n ding? Een tangler teaser. That was not too hard to do and she didn't cry, so. Oh my gosh. Pin away the hairs, once again. Start in the neckline, working my way up. First we're going to make a bleach with a protection system in it. So I don't want to damage her hair, and the last time she did it, it hurts a bit. Applying the bleach, start in the neckline, work my way up. Set in just the outgrow. Use a Keunen bleach with 9%, it's 30 volume. Put a vario blonde in and a plaque system to protect the hairs and the skin. Yeah. Now, we didn't leave the bleach long on her hair because her skin is irritated by the bleach. So after 50 minutes we already rinsed it out, but I think it must be enough. Then I put on a pink color conditioner toner. It's from Keunen. I shot it in for 50 minutes and then rinse it out. And now I'm going to cut her hair with T.K.S. Care Cut because she wants to grow her hair till on the bottom. So that's why. Take the hairs to the front, knowing that she has a layered hairstyle. Take off the ends with the hot scissor. The scissors at the moment 130 degrees Celsius. Oh god. Dat is een beetje on. And it seals the hairs. Do this layer after layer. Doe het uitlegt of
Ja. Ja, toch wel? Nee, niet echt. Nee. Nee. Oké. Just let my scissor glide through the hair. Give it a wonderful condition again. En daar heeft dat mee te maken. Nou, het ziet er al een stuk roze uit. Ja. Take the hairs to the front. Go in at the place where I started to cut. Gently go down. Keep a new line on it. So do the total front. Take the hairs from the center. Lay them in the line of cutting. Set my scissor in. And connect them to the front. Once again, go back on the center. Hold the hair straight under an angle of 45 degrees. And this I do over both sides, of course. Dat is wel een dingetje. Want ik zou inderdaad precies hetzelfde als de vinger Michel doet. Ja, dan wil ik eigenlijk gewoon het allerliefste. Ja, dat is te gek. Wat zij doet, is gewoon top. Ze heeft gewoon keihard covers gemaakt en dat wil ik ook. En dan stiekem daar hairdressers op. Ik kan ook geen video's van haar kijken zonder te denken, shit, dat wil ik ook. Dat snap ik. Daarom kijk ik het ook. Maar het is ook, in de wereld van muziek is het ook een matsfactor. Ze moeten het je wel gunnen. Ja, maar ik denk dat ze dat zo doen. Get rid of all the dry ends. When I cut it with this scissor, it's closed for more than 3 months. Oh, fijn te weten. So she has no split ends. Of course, I do this on both sides. I ask her to bend her head to the front so I can cut the center of her hair. Take the hairs down and connect the left side to the right side and the right side, of course, to the left side. For so far cutting, so now I can style her hair. To nurse her hair and to start the curls to get more power, I use a curl cream of Keunen. Klinkt nogal Duits. It's just from the Netherlands. It's a Dutch company and is trying to get more professional by just delivering to hairdressers. This is the amount I'm going to use. Just blow out dry hair in a natural waves. Heel veel gewicht als het nat is. Ja, echt hè. En als je dan weer droog maakt, dan wordt het weer heel lekker luchtig. Hoeveel mensen zitten er in zo'n groep waar jij zit? Wij? Ja. Wij zijn met z'n 8 nu. Oké. Er zijn 2 weg, dus nu is 8. Wisselt dat vaak? Een groep? Nee. Nee. En eigenlijk is het zo dat er verschillende appartementjes ondervallen. Waarvan ik erin krijg in de crisiskamer. Maar binnenkort in een appartementje. Dus ik kan echt mijn eigen plekje maken. Dus ik heb er zin in. Geloof ik wel. En er aan toe. Lekker mijn eigen plekje. Ja, dat is fijn als je dat hebt. En dan kan ik ook eindelijk één van de dingen doen die ik wil gaan proberen. Ik wil dan misschien kookvideo's gaan maken. Oké. Om blinde mensen tips te geven voor het koken. Leuk. Ja. Heb je op school ook koken gehad? Ja, ik heb
een jaartje geaccepteerd voor. Ja, ik had voor de laatste keer dat ik er was, had zo'n blinde jongen die had examen. Of tentamen, dat weet ik niet. Ja, Anton inderdaad. Dat was wel mooi om te zien hoe hij in de keuken bezig was. Dat hij, hoe goed hij alles weet te zitten en te Ja, likken. hij is daar beter voor dan ik. Maar het Dat is is gewoon echt cool. heel mooi Ik om te vind zien. vooral bakken leuk. Mhm. Van de cakejes en de koekjes en zo. De taarten. Mhm. Dat vind ik leuk om te maken. En doorgebracht. Je hebt ook veel gedaan vandaag. Je bent naar school geweest, afscheid genomen. Ja. En ik heb vannacht zo straks slapen en mijn wekker ging vroeg vanochtend. Omdat ik de bloednaam wilde zien, maar ja, die kon je dus vanuit mijn huis niet zien. Ik voor niks zien. Oh ja, nee, weet ik. Dat zag je niet veel van. Het was wel een hele mooie grote maan vanmorgen. Zo, ja, van gisteravond al, hè? Ja. Ja, ik werd groente van. Maar vanmorgen was het heel groot. Het reed voor ons om 8 uur weg. En het was echt een super mooie grote maan. Nou ja, waarom heb je geen greenscreen? Dat wil ik niet. Kleurt heel slecht bij haar. Oh ja. So for blow drying now, I'm gonna nurse the hair with oil. But it also smells wonderful. Ja, dat is wel waar. That's true. It smells wonderful. Now she loves to have a bit wild hair. It suits her. Weet je? Ja, zeker. I gave her a pink conditioner for her toe. I thank her for being my model. Thank you for watching. Oh mijn god, het is echt heel rot. Het is echt heel rot. Floor, wil je even door een rondje draaien? Zodat ze je haar kunnen zien. Dankjewel voor het model zijn. Ja, dat je mijn haar ook doen wil. Ah ja, graag gedaan. Dat